Henry Markvoort. Ilko Kaarman. Volgens mij dat we een mooie samenwerking moeten krijgen met de ondernemersvereniging Markelo. Het kan hartstikke mooi samen. Eentje voor de events, eentje voor de belangbehartiging en een kleine afdeling voor de ZZP'ers dat die ook mee kunnen doen. Elke sponsor, elke ondernemer die bij ons het doet, is gewoon belangrijk. Ik zeg altijd, de kapper op de hoek is mij even lief als in dit geval Vivera of Wessels. Als ik het land inga en komt gelukkig als ik ergens en je zegt Markelo, dan zeggen ze altijd twee dingen. Die gaat van de Kruisweg en de motocross. Je doet mee, je helpt mee of je gaat op vakantie. Hoe beter we onszelf op een evenement presenteren, hoe meer we op eigen sponsor te bieden hebben. Hoeveel uur per week ben jij bezig met de sport? Qua training? Als je echt zware weken zit, dan wel op de 20 uur. Dave Strijbos. Benny Koning. Legendarische god hier in Markelo. Het is mijn mening, maar een heleboel motocrossers delen die mening, het mooiste circuit van Nederland. Dat probeer ik ook. Je hebt alleen maar hardwerkende mensen nodig die een passie voor de sport hebben. En die zie je ook eigenlijk altijd op het circuit terug. Het enige wat in mijn hoofd zat was, ik wil meedoen in Markelo. August gaat altijd een zeer uitstekende conditie. Dat is steun onbekend. Ja, natuurlijk, maar wij ook een goede trainer. Als je echt topsport bedrijft, kijk, dan moet je 100% motivatie hebben en je moet een doel hebben. Toen bleek dat Brian Stonebridge gewonnen had en niet Jan Klink. Ik was ontroostbaar. Mijn vader geneerde zich en een grote jongen dat valt de hele weg in de auto terug te zitten. Ja. Tot het lekker komt en hoop het tot de volgende keer. En hoop het op de weg.